KVW en het schip van Piet Piraat. Op zoek naar de nieuwe boot. Ja, piraatjes. Want nadat de piratenvrienden wat gouden muntstukken hadden gekregen van KVW, moest er toch echt een nieuwe boot komen voor Piet Piraat. Berend Brokkenpap had nog wel een adresje. In de donkere kelder van Pier Leverancier. Pier Leverancier, ik ben mijn boot kwijt en ik heb gehoord dat jij boten hebt. Klopt dat? Ah Piet, dan zit je bij mij aan het goede adres. Alle winkende zeilen, goed hé. Ik heb grote boten, kleine boten, dikke boten, dunne boten, lelijke boten, mooie boten, dure boten, goedkope boten. Wat voor een boot zoekt je, Piet? Ik zoek een goedkope boot en ik heb nog niet zoveel geld, hè. Ah wel, Piet, ik heb voor u de perfecte boot. Dank u wel, Pier. Ik zal voor u zorgen dat die boot op de vieze vijver klaar ligt. Een vieze vijver. Maar Piet, dan moet er hier eerst geld op tafel komen. Hè. Maar ik heb niet zoveel geld. Wat kost een boot? Minimaal 5 muntstukken. Minimaal 5. Moment. Ik heb er hier 1, 2, 3, 4, 5. Ah Piet, maken we er 6 van. Dan zorg ik dat dat goed komt, hè, Dat jongens. is fijn afgerond. Hebben we dat afgesproken? Op de vieze vijver ligt die klaar voor u. Heb jij ook een routebeschrijving met een tomtom of? Hé jong, als echte piraat weet je waar de vieze vijver ligt, of niet Piet? Ah, een vieze vijver. Ja, piraatjes, de vieze vijver. Het is er schitterend weer en de levering van Pier Leverancier ligt weer klaar. Niets staat Piet Piraat, Berend Brokkenpap, Stijn Struis en Steven Stil meer in de weg om eindelijk weer te gaan varen. Zouden ze alle wind dan toch weer in de zeilen hebben? Ah wel, Piet. Het ziet niet uit als een boot. Zijn dit de boten die je hebt besteld bij Pier? Dit zijn de boten van Pier Leverancier, hè. Maar Allee, ik denk dat je daar wel goed op kunt dobberen, hè. dat denk ik ook, hè. Weet je hoe zwaar dat die zijn? Die zijn zwaar, hè. Allee, dat moet wel plezant zijn, hè. Goed. Oh nee. Struis, kunt jij die niet even staan? Ja, hé. Stijn Struis. Dat wil niks zeggen voor mij, hè. Kijk hier. Hier aan de ene hand. Nee. Wat een feest. Er is een borden brokkenpak. Kom maar hier, jongen. Steven. Er zitten hier geen haaien in. Dat weet ik niet, daar komen we zo achter, denk ik, hè. Nee, ja. Ah, en zwemmen in de zee, hè. Maar allee, hoe gaan we dat nu doen, Piet? Ja, gewoon proberen, hè. Gewoon proberen. Stien, kan ik mij ook? Dat dit gaat werken hoor. Kijk, wat is dit hier? Een leverancier van een rare, hè. En een rare knuiter, hè. Gaat dat niet zakken? Ja, dat is zakje niet, of zeggen we nee, gaat niet. Dat gaat. Dat moet kunnen, hè. Dat heeft hij gezegd, Dat hè. moet jij, hè, ja. Ja. Weet je het zeker, Piet? Nee. Maar goed, dan gaan we, hè. Maar nee! Allee, Maar allee! Dat gaat niet, hè. dat gaat wel. Dat weet ik toch niet? Dat gaat zeker. Hij doet, hij doet. Laten we gewoon proberen. Nee, dat gaat niet meer. Ja, dat gaat het. Oh, Piet, wat is dit toch weer voor een boot, man? Ik ga dan weer terug naar Pier Leverancier. Maar. wat is dat voor een verkoper die Ja, tegen? ik snap het ook niet, hè. Ja, de snuiter is het. Allee, dat was geen succes, piraatjes. De badschuitjes waren te zwaar en bleven niet eens drijven. Piet Piraat gaat verhaal halen om met Pier Leverancier tot een nieuwe oplossing te komen. Pier! Nee! Je hebt mij belazerd, hè? Hé Piet! Nee, niks, hè, Piet! Rust!
Hoe was het gegaan met een boot? Ja, niet goed, hè. Ga zitten. Ah, Piet, ik heb gewoon een goedkope boot geleverd, hè, jong. Een goedkope boot, dat was een badschuit, man. Ah, wel, wat Een niet anders. badschuit. Dat was veel te zwaar, man. Dat zonk. Ik heb alle boten, Piet. Ja, dat zei Dat is maar je. wat je wil. Ik heb grote boten, kleine boten, dikke boten, dunne boten, mooie boten, lelijke boten. Zeg maar wat je wilt, Piet. Ik kan wil niet anders een- leveren, hè. Ik wil een lichte boot, Pier. Deze was veel te zwaar, hè. Bierleverancier heeft ook lichte boten. Kijk. Lichte boot, ja, dat kan ik voor u En regelen. wat kost dat? Lichte boot is minimaal 6 muntstukken. Minimaal 6. Moment. Het zijn er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, wel, Piet, maken we er 7 van. Dan zorg ik dat die lichte boot voor u klaar ligt in een bochtige beek. Dat is goed, hè. Is er wel een goede? Superlicht, daar gaat je niet mee zeker niet. Zit daar garantie op? Sowieso, als het niet goed is, kom je bij mij terug. Dan zie jij mijn zeker terug, Pier. Ah ja, piraatjes, de bochtige beek. Daar zal het dan moeten gebeuren, hè. Want als we Pierleverancier moeten geloven, zouden de piratenvrienden met de lichte boot wel kunnen varen. Maar ja, moet Piet Piraat die botenverkoper eigenlijk wel geloven? Eens zien of ze de voetjes dit keer wel droog kunnen houden. Duizend borden brokkenpap. Steven, heb je de bootjes al klaar? Allee, dat heeft wel lang geduurd, hè. Zie. Ah, ziet er wel goed uit. We zullen eens gaan proberen, hè. Ja, dat moet wel, hè, kapitein. Gaat u voorin? Ik ga een voort, hè. Ik zal jullie wel aandoen, hè. Ja, het Stien is de sterkste, hè. En dan, Steven, help de kapitein. Berend gaat achter u. Ja, dat is de eerste. Dat is de eerste, hè. Hola, hola. Kapitein, help. Amai. Het drijft ook nog. Dit is de boot. Kijk. Maar kapitein, Dit gaat niet vooruit. dit schiet niet rechtop, hè. Dit is veel te langzaam, hè. Maar hoe komen we nu terug? Kapitein, dit schiet niet op, hè. Ja, het gaat veel te langzaam. En er is voor veel te weinig man. We kunnen er maar met z'n tweeën in. We moeten weer terug naar Pierleverancier, hè. Die moeten een snellere boot halen. Inderdaad. Zullen we terug gaan naar Pier? We gaan terug naar Pier. Ik probeer eens even aan de kant te komen. Want die gaat niet. Berend wordt helemaal nat. En moe. Steven, help. Help Berend. Nou. Ze hebben de voetjes droog kunnen houden, maar daar is dan ook alles mee gezegd. Hiermee kunnen Piet Piraat en zijn krnuiten niet over de 7 zeeën varen. Met wat voor een boot zou dit wel kunnen? En kan Pierleverancier nog wat goeds leveren? We zullen de volgende keer zien of ze nog ooit die gedroomde boot kunnen vinden. Schip ahoy, piraatjes!